Warte, ein Stück weiter. Ja, ein bisschen weiter. Shabbos sucht aber, Teuses vermedrisch, Shabbos sucht eine. So hat ich kein Ding mehr. So gereicht meine Brüder in Amerika. Sollt halten Shabbos, es gibt's auch. Man meint die Shabbos mit dem Davene, nichts tun im Shabbos, es kommt halten Shabbos. Thank you.
Wat voor vijf voor deze? Deze is altaarschimmers. Wat daar schimmers? Ja, Zie je me wel rennen? ja. Kan je maken een schaats van de band? Schaaf ook wat? Ja, dat 50 kroon aan band. Een ganz Half leden. schaaf maken we Een niet. ganze halbschaats mag ik kopen. Deze brugskast met 20 kroon. Maar de Wie schaats wil kan je? nog maken dat 50 kroon aan dezelfde band. Deze meer met je. 50 kronen een Ja, band. een stuk, ja. Dat is goed. Ja, gewoon, nee, met deze zogen, een schaaf zogen. Nee, nee. Zo is het wel kosten met mij, hè? De schaatspbrugskast na 100 kroon. Een ganse leden. Ganse leden. En deze zogen. Deze kast Nee, is nee. meer. Deze kast is meer iets 20 kroon. Hier was Feden. Kerelen, nee?